Ja, die man die de bankjes maken had, die ging, nou, die zoek je heen met zijn kameraden te keuren. En die komt hier en die shot het alleen. We weten niet wanneer het gebeurd is. Dat kan wel 3 weken in wezen of zo. Je had nooit niet geweest. De weensput bij Twieslerheide is vernield. Boelbeern van der Wal had een steek van Silon hier besteld voor de plaatsing van de put, het bankje en een tafel. En hij weet net wat er efter de sloperij zit en vindt de actie onacceptabel. Nou ja, dat viel heel apart eerst. Ja, in het begin dan, nou is het wel wat klaar, maar dan denk je weer, gaat voor daar en daar, wat is het hier al wat in de wereld dan net. En dan denk je, nou ja, dat zullen we misschien wel opbouwen, maar we weten het ook net natuurlijk. Maar ja, we hebben ongifte dingen bij de politie. Maar ja, wie kan ik niks vinden van dat je jeugdwest had of zo, met bier of als ze mooi zitten soep. Maar zo hier en dan op een gegeven moment denken van, nou, we slaan de zaak met vrienden. Maar dat kun je eigenlijk niet vinden. Dat had ik het weekend helemaal net verwaard of zo. Dus heel bijzonder, ja. Van der Wal en de stichting Oerbosk van de Takkomst gaan net bij de Pakendel zitten en willen het zo rap mogelijk weer klaar hebben. Extra maatregels ben geen optie. Nee, want het is de bedoeling dat mensen hier anoniem heen gaan en dan gewoon mensen die het misschien wat in de shit zetten of zo, die iets meemaken, die je dan even heen gaan en ter reis komen kennen. Of dat is als de bedoeling. Maar ja, en dan word je net en je wil net een camera ophangen of zo, want ja, die mensen die hier komen, maar in principe is dan iedereen maar hierheen rennen. Dat is als de bedoeling. En wat is Van der Wal zijn eigen wensk? Nou ja, dat er spontaan weer omheen komt natuurlijk. Maar ja, dat denk ik net dat dat gebeurt. Nee, ik kan als heel iets, ja.